ik even de Lise doen? De Lise, ik ben proper Lies. Ik ben van de Lise. Maken we gewoon zuur? Nou, als je dat zo wat krijgt, is het toch knap hier. Ja, maar er zit er veel stubben in, dingste. Veel spinnenwerk. Dat doen we Vorig alleen jaar maar zien we stub. waarschijnlijk weer opgeklommen. Ik denk het wel, want we waren verleden jaar waren we klossaren. En hadden we niks. En kijk eens nu. Kijk eens nu. Eigenlijk opgeklommen. Ja, de wet maar niet te wonderen is in de wereld nog niet doen. We kennen dus altijd opwerken. Dat is wel goed. Ja, dat is echt goed. Maar we zien al een moe geklommen, hè. Want toen leefden Zeg we ik. nog op straat. En nu, ja, leven we allemaal op straat. En nu doen we alles voor niks, hè, ja. Ja, nu doen we het gewoon voor De niks. gemeente gaat staken, hè. Maandag. We lossen het op. Veel moeten naam. Veel moeten. Ja. Volgend jaar weer voor zien de we directeur. CEO, zien we dan? CEO. Ja. We zijn uit de gut Maar, gekomen. en dan? Wat kennen we dan nog? Een miljonair weer, hoeven we daar niks mee te doen. Of pooier. Maar, wat is een pooier? Van weer een pooier. Je hoeft er niks te doen. Nee, we begonnen de Ascot-service beginnen. Ik wil geen pooier weer, en een pooier is een vaant. Oh ja. Ga naar neutraal. transgender. Ga naar neutrale pooier weer voor. Nee, ik moet aan het stuppen aan. Dan moet je uit de stuppen westen ertussen. Ik ben ook nog een virgin aan. Ik ben weer onderdanig. Altijd. Altijd zo moeten doorgaan.